Dat zien schoenleesjes, de schoenleesjes zetten in een hele schoenentas, met hele schoenmuziek. En als die leesjes dat zien, dan moeten die bij een mooie arrangeur terechtkomen, met heel erg inmiddels wie belangrijk dat is. Dan was er een mooie studio van inzingen en dan was er ook kritisering. En al die dingen staan vullig. Tot we dan met heel veel plezier al maken de 100 met veel plezier naar terug aan de eerste CD, van de leuke samenwerking en tot we nog net maken van 100. Proficiat. Dat gaat gewoon goed op. Ik ging gewoon muziek maken met publiek in de ogen. Maar ze zegt het niet. Ik vind het natuurlijk niet alleen zeggen, maar als er zoveel mensen heen sturen, dan is dat gewoon echt gek. Wie hadden dit nu niet verwacht? Wie wisten stiekem al dat een x-aantal mensen zouden komen, maar zoveel? Nee, eigenlijk ben ik sprakeloos. En zing ik daar. Mensen allemaal bedankt, die komen zien, maar ook niet weg, maar meedoen, no aan.